De Roze Week is in volle gang en dat is het feest vanavond ook. In Villa van Schaik wordt namelijk een feest georganiseerd met als thema Stereotype Yourself. En ik ben benieuwd wat voor stereotypes daar aanwezig zijn en hoe het feestje een beetje is. Organiseren. En het thema is Stereotype Yourself. Vandaar de outfit. Precies. Vertel, wat ben jij? Ja, ik ben eigenlijk het stereotype van Dito. Ik ben bestuurslid media en PR, dus ik dacht, laat ik alles wat ik ooit heb ontworpen of besteld op mezelf plakken. Ja, ja. Draai maar om. Kijk. En dan naar jou inderdaad. Ziet er prachtig uit. Jij ziet er ook schitterend uit. Wat ben jij? Ik heb een tuinbroek aan. Dus wat denk je? Nou, als we in de stereotype gaan denken, pot. Ja, inderdaad. Ik ben een stereotype lesbienne. Ik hou zelf niet zo heel erg van het woord pot. Maar stereotype lesbienne. Ja. Ik moet ook zeggen, ik koos er inderdaad voor dat woord. Omdat het de stereotype party is. En dan ga je toch bij de wat grovere woorden kijken die vaak gebruikt worden. En hoe vind jij dat dan als iemand zoiets zegt tegen je? Ik heb eigenlijk nog nooit gehad dat iemand tegen mij zegt. Want meestal zeggen ze, ben jij lesbisch? Nee. Maar dan zeg ik, iedereen kan lesbisch zijn. Het staat niet op mijn voorhoofd geschreven. Maar daarom is het wel leuk dat het tijdens deze avond, dat je jezelf net wat duidelijker kan maken dan anders. En waarom zijn jullie die samenwerking aangegaan? Er zijn ook binnen Focus relatief wat homo's en wat lesbiennes. En wij dachten van, het is heel leuk om te laten zien dat wij ook openstaan voor iedereen. En dat het altijd gezellig is bij ons, ongeacht wie je bent. Dus iedereen is eigenlijk welkom bij jullie? Ja, altijd. Altijd. Zeker. En het thema vanavond is natuurlijk Stereotype Yourself. Wat is jouw stereotype? Mijn stereotype? Ik ben een klassieke voorzitter. Een klassieke voorzitter. Wat moeten we daarbij denken? Ons voorstellen? Ja, iemand met verantwoordelijkheidsgevoel en die voornamelijk ook heel gezellig wil zijn. En waarom organiseren jullie nou een feest met het thema Stereotype Yourself? Het thema van de Roze Week dit jaar is Facts or Fables en daarmee willen wij onder andere de stereotyperingen over de LHBT-wereld zichtbaar maken. En daarom leek het ons leuk om een feest te organiseren met het thema Stereotype Yourself, om de stereotyperingen een keer uit te vergroten. En we kijken er ook een beetje zelf met de knipoog naartoe natuurlijk. Ik denk dat het alleen maar mooier maakt, toch? Jezelf niet te serieus nemen, maar wel laten zien waar soms issues kunnen zijn. Precies, ja. Wat is jouw stereotype? Nou, mijn stereotype is eigenlijk een nerd. Ja. Maar ik zie er misschien meer uit als een mislukte Jort Kelder. Maar is dat ook niet stiekem een beetje een nerd? Misschien wel een beetje. Misschien wel. Hey, en als mensen jou in het echte leven nerd noemen, ben je dat oké, of denk je dan van? Nee, dat kan ik wel handelen. Want het past wel echt bij wie jij bent. Sorry? Het past wel echt bij wie jij bent. Ja, ik ben wel een beetje een nerd eigenlijk. Dus ja. Ja. Hey, weten jullie wat de Roze Week is? Ja, natuurlijk! Vertel! Acceptatie van de homo's en de lesbiën en de alles! Allemaal vrijheid! Hey, jij bent ook van Dito! Ja, klopt! Hoe gaat de Roze Week tot nu toe? Ja, gaat eigenlijk heel goed. We hebben al best wel veel leuke activiteiten gehad. En vooral de lunches vond ik erg heel leuk. En wat ben jij dan? Van de hetero of van de homo? Nee, van homo. Van de homo, ja. Dus we hebben twee haas natuurlijk. Ja. Voel je alsof je jezelf kan zijn? Ja. Ja. Nee, maar ik merk dat er wel nog wel echt dingen leven waardoor dat niet zo is. Ja? Ik bedoel, ik heb daar zelf geen last van, maar ik merk dat wel vaak dat het wel problemen oplevert. Dus. En waar moet ik dan aan denken? Naar geroepen worden, niet hand in hand kunnen lopen, dat soort zaken. Dat is wel maar, ja. Ja, dat is jammer. Ja. Dat moet gewoon wel kunnen, vind ik. Ja. Dus. En het thema is Stereotype Yourself. Wat is jullie stereotype? Ik ben een fathead. Oh. En is dat een vervelend stereotype of eigenlijk wel een prima? Nee, ik vind het wel leuk. Dus niet vervelend als mensen je zeggen, hey,
dat ze bedoelen dan? Ja, misschien. Of, ik weet het niet. Wat vind jij ervan als ze zeggen tanktopboy? Denk je dan van, ja... Nou ja, dan denk ik, ik heb die tanktop 2 keer aangehad, dus ik weet niet waar ik dat aan verdiend heb, maar... Misschien stond het je goed? Misschien, maar misschien ook niet, ik weet het niet. Wat is dus jullie stereotype vanavond? Fitness. Ja, we zijn de fitnessboys, hè. De fitnessboys. Gaan jullie ook zo meteen allemaal even moves doen? Voor de camera. Ja, kom maar gewoon, doen we het allen, doen we het allen. Ja, ja, kom maar. Kijk, ja, ja. Oh, sexy, sexy, sexy. Jij ziet eruit alsof je naar zin hebt. Ja, taal hoor. Ja, en wat ben jij dan vanavond? Wat een stereotype jezelf. Ik, lesbisch. Lesbisch. En ben je dat in het echte leven? Ja hoor. Ja, iedereen mag het weten. Ik ben lesbisch hoor. Nee, ja. Heerlijk toch? En ik ben single, dus kom erop hoor. Dus dit is eigenlijk gewoon een soort promotiefilmpje. Nee, maar ik ben gewoon single hoor, dus taal. Nou, ik heet Roos. Ik heb zeg maar mezelf mijn eigen naam gestereotypt. Ja. En zeggen mensen nou, als ze jou zien lopen, ook echt van, dat vind ik echt een goed. Nou, nee, niet altijd. Maar ben jij lesbisch, homo, hetero? Ik ben hetero, ja. Dat mag ook allemaal. Ja. Vertel, wat is jouw stereotype vanavond? Nou, ik ben gewoon stereotype lesbisch gegaan. Met kort haar en een flanellenblouse. En ben je dat in het echt ook? Ja. Ja, nou, niet stereotype, maar... Maar niet stereotype, wil ik zeggen. En voel je dan geaccepteerd meestal? Of is er nog wat te verbeteren aan? Ja, op zich best wel, ja. Maar toch nog wel fijn dat er zo'n week is waarin aandacht aan besteed wordt. Don't bitch.